Dit is een videoproductie van de lokale omroep Mail. Afgelopen september werd Tessa Jannika de Mail Nederlands kampioen enkelspan. Naast dat ze actief is in de paardensport, is ze ook dierfysiotherapeut. Dierfysiotherapie wordt steeds populairder. 10 jaar geleden telde Nederland nog geen 20 dierfysiotherapeuten. Inmiddels zijn er 136 therapeuten aangesloten bij de Nederlandse Vereniging voor Fysiotherapie bij Dieren. Tessa behandelt vooral paarden en honden in haar praktijk. Nou, dit is Lucy. Dit is een labrador van net een jaar. Lucy had de pech dat ze losse botstukjes had in de ellebogen. Dus Lucy is 8 weken geleden daaraan geopereerd. En ik heb mee mogen kijken met de operatie van Lucy zelfs. Omdat haar baasje ook operatieassistente is. Dus ik heb Lucy gezien voor de operatie, tijdens de operatie en nu na de operatie. In het begin kwam de eerste week heeft Lucy wensrust gehad. En daarna zijn we eigenlijk begonnen met 2 keer in de week therapie. En zijn we gestart met een stukje massage van de spieren. Om te zorgen dat ze alles goed kan bewegen in haar lijf en dat ze niet gaat compenseren. En we zijn gestart met trainen van de spierkracht in de waterbak. In principe hopen we dat Lucy 12 weken na de operatie gewoon weer los mag. Dus in ieder geval de eerste 12 weken na de operatie vormt de revalidatie. En daarnaast een beetje afhankelijk van wat ze kan, hoe het gaat en wat ze ook moet kunnen. Ja, ik zie dat je nu ook al iets aan het doen bent. Kun je daar iets meer over vertellen? Ja, dus wat we willen is dat het gewricht helemaal goed kan bewegen. Dus we willen dat de elleboog helemaal kan buigen. Maar we willen ook dat de elleboog helemaal kan strekken. En dan willen we ook dat ze voldoende spierlengte heeft. Dus dat ze de poot helemaal naar voren kan bewegen. Maar ook helemaal naar achteren. En daar moet ze eigenlijk voldoende lengte op hebben. Je ziet nog dat de huid geschoren is, maar dat de vacht wel aan het teruggroeien is na de operatie. En wat vooral belangrijk is na een elleboogoperatie, is dat eigenlijk die schouderspieren hier lekker los zijn. Zodat daar geen harde strengen in ontstaan. En wat je ook vaak ziet na een operatie, is dat de honden, omdat toch die poten in het begin wat pijn doen met lopen, dat eigenlijk de wervels tussen de schouderbladen soms wat vastzitten. Dus ook daar checken we dan of de honden mooi los zijn en of daar geen problemen in staan. We maken dus gebruik van een stukje mobilisatie, van een stukje massage en van een stukje oefentherapie. Dus we doen ook wel wat oefeningen met een balanskussen om eigenlijk de spieren sterker te maken rondom die elleboog. Nou, we staan hier bij de hydrotrainer, toch? Ja. Wat is dat precies? Dat klopt, de hydrotrainer is eigenlijk een bak met een lopende band daarin. Waarin de hond via de oplooplank eigenlijk goed de bak in kan lopen. Dan doen we de klep dicht en dan halen we het rubber wat over het raam heen ligt weer weg. En dan kunnen we dus eigenlijk de hond in het water laten trainen op de lopende band. En daardoor halen we eigenlijk de druk van de gewrichten af. Dus als we de hond tot heuphoogte in het water zetten, als je dan een gewricht hebt met een kop en een kom, dan hebben die een bepaalde druk in elkaar. En op het moment dat je gebruik maakt van het drijvende effect van het water, dan krijgt dat gewricht eigenlijk iets meer ruimte. Dus bijvoorbeeld voor honden met artrose of voor honden die net geopereerd zijn, is het eigenlijk een hele mooie manier om te trainen in het water. Want doordat die poten toch door het water heen naar voren moeten, is het veel zwaarder voor de hond. En train je dus de spieren veel meer zonder de gewrichten te belasten. Oké, en vinden ze dat dan niet eng? Ik kan me voorstellen dat dat niet heel gebruikelijk is. Nou, de meeste honden zijn gek op water, dus de meeste honden valt dat eigenlijk wel mee. Het apparaat maakt natuurlijk wel een beetje herrie en ze staan natuurlijk opgesloten in een bak. Dus sommige honden vinden het iets spannend. We proberen ze altijd op hun gemak te stellen met bijvoorbeeld wat koekjes of dingen die ze lekker vinden of een balletje wat ze leuk vinden. En eigenlijk vinden alle honden het dan meestal prima. De een vindt het leuker dan de ander. De een staat al te springen en die springt bijna al in de bak als ze de ruimte inkomen. Omdat ze weten dat ze in de bak ook vaak koekjes krijgen. En een ander die moet je toch eigenlijk continu blijven aansporen om te blijven lopen. Want die is ook van zichzelf misschien wel wat luier. Ja, we staan hier in jouw praktijk van jouw dierfysiotherapie. Je hebt hier een hele mooie medaille omgehangen om dit paard. Harry heet die, toch? Ja, ja, nou, ik ben in augustus met mijn paard Venna ben ik Nederlands kampioen in de vaardigheid klasse ZZZ geworden. Dus de vaardigheid, dat is een onderdeel waarbij je eigenlijk tussen pionnetjes door moet waar balletjes op liggen.
En dat moet eigenlijk zo snel mogelijk in de snelste wind. Ja, en wat is Harry voor paard? Ja, Harry is ons anatomiepaard. Die hebben we ooit gemaakt om mee te nemen naar lezingen of naar clinics of naar evenementen. En Harry heeft dus aan één kant botten en aan één kant spieren, zodat we mensen wat uit kunnen leggen over de anatomie eigenlijk. Dierfysiotherapie, ik had al zelf eigenlijk nooit gehoord, is dat te vergelijken met menselijke fysiotherapie of hoe moet ik dat zien? Ja, eigenlijk wel. We zijn ook allemaal humaan fysiotherapeut, zoals je dat noemt. Dus we hebben gewoon de opleiding tot fysiotherapeut voor mensen gedaan. En daarna doe je dan eigenlijk een vervolgopleiding tot dierfysiotherapeut, die nog 2,5 jaar is. En eigenlijk doe je net als bij de mensen en bij het dier, met het dier doe je alleen aan de eigenaar vragen van nou, wat is het probleem, wat merk je bij het dier, waar loop je tegenaan? Dus dan doe je eigenlijk een anamnese, zoals dat heet. En dan doe je eigenlijk je onderzoek. Dus dan kijken we, kan elk gewricht goed bewegen? Zijn alle spieren los? Kijken of er ergens pijnlijkheden zijn. En aan de hand daarvan stellen we eigenlijk een behandelplan op. En bespreken we met de eigenaar hoe de behandeling eruit gaat zien. Wat is eigenlijk het verschil met aquatraining voor honden en paarden? Bij de honden zie je echt wel dat het heel veel honden zijn die echt komen revalideren na een blessure. Bij de paarden ook wel, maar bij de paarden zien we ook een heel deel van de paarden die eigenlijk preventief komt aquatrainen. Omdat de ruiters toch wel merken dat hun paard sterker wordt van de aquatraining. En dat ze daardoor makkelijker hun training op kunnen bouwen of door kunnen trainen naar een hoger niveau. Het verschil is, bij de honden werken we met warm water, bij de paarden juist met koud water. Dat komt omdat de honden hoger in het water staan dan de paarden. En een paard heeft eigenlijk in zijn onderbenen bijna geen spierweefsel, maar juist alleen maar pezen. Dus voor die pezen is het juist heel goed om die benen te koelen met koud water. Bij de honden staan de honden hoog in het water en halen we echt de druk van de gewrichten af. Bij een paard doen we dat niet, want als we een paard het heuphoogte in het water moeten zetten, dan loopt hij eigenlijk ook met zijn neus in het water. En dat wil een paard niet, dus dan zal hij zijn hoofd omhoog doen en zijn rug juist helemaal wegdrukken of strekken. En juist in de paardensport willen we eigenlijk een paard zijn buik- en rugspieren, oftewel zijn core stability, sterker maken, zodat hij de ruiter goed kan dragen. Dus bij die paarden maken we er gebruik van dat ze elke keer door de oppervlaktespanning van het water heen hun benen over het water heen optillen. Want doordat ze hun benen hoger optillen, gaan ze ook meer bewegen in de rug. En we zien dus dat we de aquatraining veel gebruiken bij de paarden na feestblessures. Omdat die paarden op de lopende band heel mooi rechtuit kunnen bewegen zonder dat ze allebei een bocht hoeven te draaien. Dus dat is minder belastend voor de beesten. En tegelijkertijd kan je dan de rug heel mooi sterk maken. Dus we zien aquatraining ook wel veel bij rugproblemen bij paarden. Heel anders, hè? Ja. Heel anders.